2 december 1993 wordt drugsbaron Pablo Escobar neergeschoten in de Colombiaanse stad Medellín. Hij vierde daags voordien zijn 44ste verjaardag en is op dat moment de grootste drugsbaron ooit. Wie is Pablo Escobar? Wanneer Pablo Escobar in zijn tienerjaren wordt geschorst op school, verdient hij zijn eerste geld door gestolen grafzerken te verkopen als nieuwe. In 1974 wordt hij gearresteerd op verdenking van autodiefstal. Pablo is op dat moment ook actief als huurmoordenaar en drugstrafikant. Samen met zijn neef smokkelt hij cocaïnepasta van de laboratoria in de Colombiaanse jungle naar de stad Medellín. Omdat cocaïne beter betaalt dan moord, specialiseert Escobar zich in cocaïnesmokkel. Midden jaren 70 vervoert hij kilo's van het witte poeder met kleine vliegtuigjes naar Amerika. Na enkele vluchten is de smokkelaar multimiljonair en koopt hij Hacienda Nápoles, een enorm luxe landgoed tussen Medellín en Bogotá. Het is helemaal omringd met wegen, heeft een eigen landingsbaan en er staan villa's voor zijn trouwe medewerkers. Naast een themapark met beelden van prehistorische dieren is er ook een zoo met geïmporteerd wild uit Afrika. Hij poseert graag voor het pronkstuk van zijn autocollectie, een oldtimer die van Al Capone zou zijn geweest. Vanuit dit hoofdkwartier groeit Escobar uit tot een van de grootste drugsbaronnen aller tijden. Eind jaren 70 komt hij aan het hoofd van het Medellín-kartel, dat 80% van de wereldhandel in cocaïne zal beheren. Op het hoogtepunt verdient het kartel meer dan $60 miljoen per dag. Escobar is dan een van de rijkste mensen ter wereld. Er komt zoveel geld binnen dat ze er geen blijf mee weten. De biljetten worden begraven en in magazijnen opgeslagen. Veel miljoenen dollars worden in opslagplaatsen opgegeten door ratten of aangetast door vocht in de grond. De populariteit van Escobar krijgt een enorme boost wanneer hij in de sloppenwijken van Medellín honderden huizen laat bouwen en ze wegschenkt. Hierdoor verwerft hij de status van moderne Robin Hood, waardoor hij in 1982 verkozen raakt als parlementslid. Zijn politieke carrière wordt echter in de kiem gesmoord door de politiefoto die bij zijn arrestatie in 1974 werd genomen. Claro que sí, estoy absolutamente convencido de que va a prosperar si estamos en un país democrático y libre y espero que no se vaya a usar el poder jurídico, ya que él es el máximo jefe del aparato jurídico del país en contra de esta denuncia que se ha presentado aquí en este momento. Sterk ontgoocheld stapt hij uit de politiek en ontketent een oorlog tegen de staat. Ministers, presidentskandidaten, rechters, journalisten en tegenstanders worden in grote getale vermoord. De devies luidt plata o plomo, zilver of lood. Wie geen smeergeld aanneemt, wordt vermoord. Door dit moordzuchtige gedrag evolueert zijn status van filantroop naar terrorist. In 1991 levert Escobar zichzelf uit aan het gerecht en neemt intrek in een luxe gevangenis die hij zelf heeft laten bouwen, La Catedral. Van daaruit kan hij zijn luxe leven en winstgevende handel ongestoord voortzetten. Wanneer het Colombiaanse leger wil binnenvallen om hem over te plaatsen, weet hij te ontsnappen. De jacht op de misdadiger is open. Escobar wordt volledig geïsoleerd, maar weet nog lang onder de radar te blijven. Uiteindelijk wordt hij gelokaliseerd tijdens een lang telefoongesprek met zijn familie. Een speciale eenheid schakelt hem uit op een dak tijdens zijn laatste vluchtpoging. Op zijn begrafenis zijn 30.000 mensen aanwezig. Het toont aan hoe populair de misdadiger nog is bij zijn dood. Vooral bij de armere bevolking kan hij op veel sympathie rekenen. Terwijl Colombia het moorddadige verleden achter zich probeert te laten, is het graf van Escobar voor velen nog een pelgrimsoord.